van u heeft er nog nooit Indiaantje gespeeld. We zijn in Europa, zeker in Nederland, gefascineerd door Indianen, Indianenverhalen. En we spreken met iemand die heel veel weet over de Noord-Amerikaanse Indianen, Dick de Soete. Bijna 80 jaar heeft een koninklijke onderscheiding gehad. Hij is ridder in de Orde van Oranje-Nassau, omdat hij onder andere een aantal boeken geschreven heeft over de Hopi en over de Iroquois en de volkeren verder in Noord-Amerika. Hij heeft heel veel geschreven, hij heeft ze ontmoet en wij gaan hem ontmoeten. Dag Dick, hoe gaat het met je? Naar omstandigheden redelijk wel, maar die omstandigheden zijn niet zo best. Je bent bijna 80 jaar geleden geboren in Utrecht. Ja, dat klopt. 5 juni 1937. Hoe was die tijd voor de oorlog? Daar herinner ik me niet zo gek veel van. Maar van het einde van de oorlog herinner ik me erg veel. Een rot tijd. Wat is je belangrijkste herinnering, 45? Nou, waar ik eigenlijk zelf van geschrokken ben, is niet alleen het beschieten van Duitsers op ons, omdat we stonden te wachten op de geallieerden, maar in het bijzonder dat er een razzia was in juli 1944. En wij op straat speelden. Vriendjes, waaronder de buren. En we waren nog met z'n drieën over, zaten op een stoeprandje en ze halen een vent een aantal huizen verderop uit huis en schiet hem ter plekke dood. In zijn pyjama, waarschijnlijk een huiswijs dat niet geldig was of zo. En toen zei een van mijn vriendjes, zie je wat die schof te doen? Ja, we zagen het allemaal. En toen gingen we verder met ons spelletje. Achteraf gezien ben ik daarvan geschrokken. Je hebt je onder andere ingezet voor een groep Indianen, volkeren, die in Canada, Noord-Amerika wonen, rond Quebec, Ontario, de staat New York. Hoe zou je die 6 volkeren kunnen noemen? 6 volkeren, dat is de Iroquois Confederacy, ofwel de Iroquese Confederatie. En de Nederlanders noemen ze de Iroquezen. Dat zijn de verbonden volken, welk verbond tot stand is gekomen op basis van een grondwet. Ze hebben de eerste grondwet ter wereld geschreven. Dat lijkt een beetje op de Europese Unie. Dus iedereen moest het idee in dezelfde richting hebben en anders ging het gewoon niet door. Werkt dat nog steeds, dat volk? Dat werkt nog steeds perfect. Het is nog steeds zo dat de vrouwen bij spanningen een oorlogsleider benoemen. En dat zijn kerels, daar durf ik mee door de hel te gaan. Vrouwen hebben daar een neus voor. Dat was de kleinmoeder. De kleinmoeders onderling wijzen die oorlogsleiders aan. Dus bij die Indianen volkeren hebben vrouwen meer invloed dan bij ons? Ze hebben de laatste stem. Mannen nemen een willekeurig besluit. Wel of geen telefoonpalen aanhouden, om er iets te noemen. En de kleinmoeders komen binnen en wat hebben jullie besloten? Dat gaat niet door. En vervolgens kunnen de mannen opnieuw beginnen. Dick, je hebt heel eerlijk verteld over je fascinatie, je enorme inzet voor de Indiaanse cultuur in Noord-Amerika. Je vertelde ook dat je nog een paar maanden slechts leven hebt. Heb je een final thought, een laatste boodschap voor de kijker thuis? Ja, die heb ik. Wat ik geleerd heb bij Indianen, want daar gaat het dan tenslotte om wat mij betreft, is dat zij verdraagzaam zijn. Ze verdragen meer dan wij in het algemeen. En mijn hoop is nu dat er een balans gaat ontstaan tussen alle naties en volkeren in deze wereld. Van, dat is hun gewoonte. Laat ze die behouden, doen ze niemand kwaad mee. Dat er een soort eenheid gaat bestaan die bij Indianen voor een goed deel aanwezig is.